Amsterdam Centraal Station afgelopen woensdag. In de stromende regen vertrekken twee bussen vol Nederlandse activisten naar de G8-top in Genua. Er doen allerlei wilde geruchten de ronde. Zo zou er een speciaal mortuarium zijn ingericht. En zou de politie een nieuw soort traangas gaan inzetten. Ook zouden de grenzen gesloten zijn. Het is moeilijk om te zeggen wat we kunnen verwachten. Wat we in ieder geval uit de media begrijpen is dat er een vesting is gemaakt van Genua zelf als stad. Ik denk dat we daar wel komen. Alleen... Wat wij in ieder geval vinden is dat we de rode zone die is ingesteld, waar niemand eigenlijk mag komen van de demonstranten. Wij zijn niet van plan om die zomaar te accepteren. Dus we willen kijken of we wellicht toch binnen dat gebied kunnen komen. Nou, hier op dit strand ongeveer hoop ik dus te leggen morgenmiddag. De groep Nederlandse Genua-gangers bestaat vooral uit leden van de internationale socialistische beweging. Anticapitalistisch en met het gedachtegoed van Marx in het achterhoofd. Trekken zij ten strijde tegen het grootkapitaal van de G8. Station Brignole, station Brignole, die moet weg. Wij willen het kapitalisme omverwerpen. En dat zal door het volk, door de arbeidersklasse zelf moeten gebeuren. Mensen, veruit het merendeel van deze wereldbevolking produceert, werkt zich elke dag de naad. Werkt zich elke dag uit de naad om welvaart te produceren voor een hele kleine elite. En we zijn op dit moment nog verdeeld. We zijn verdeeld doordat we moeten concurreren met elkaar als arbeiders. We zijn verdeeld door nationaliteiten of door rassen of door homo's of vrouwenonderdrukking. Maar het is nu zaak dat we bij elkaar komen en een eenheid gaan vormen. Want die macht is er al. Genua is deze dagen meer een vesting dan een stad. Een groot deel van het centrum is tot rood, dat wil dus zeggen verboden gebied verklaard. Bijna 20.000 politieagenten en ruim 2500 militairen moeten de stad rellen vrijhouden. Maar toch denken de Nederlandse actievoerders hun boodschap kwijt te kunnen. Ik denk dat het een keerpunt aan het worden is. De aandacht die de anticapitalistische beweging nu begint te krijgen... Gaat ook de diepte in. Het is inderdaad niet meer alleen maar van, oh god, het zijn wat mensen die stenen gooien, wat dan ook. Nee, ze zien dat het veel breder protest is. Het gaat niet om een paar stenen. Nee, het gaat om echt een beweging mondiaal die staat voor een andere wereld. Revolt! Resist! Fuck capitalism! Revolt! Resist! Fuck capitalism! Revolt! Resist! Fuck capitalism! Revolt! Resist! Donderdagmiddag 3:00. Een allegaartje aan demonstranten verzamelt zich in het centrum. Een kleurrijk gezelschap van 40.000 idealistische zielen. Socialisten, anarchisten, communisten, maar ook Koerden die pleiten voor de vrijlating van Öcalan. Maarten, eerste massademonstratie, hoe bevalt die? Ja, super tof natuurlijk. Schoot het begin alleen niet op. Maar nu we eenmaal aan het lopen zijn, is het ontzettend gaaf. Ik denk dat het element van spektakel een belangrijk onderdeel is van de opbouw van de beweging. Ik denk dat er ontstaan nu hele belangrijke, diepe politieke discussies. Na de fantastische, toffe demonstraties in Seattle en Praag. Ik bedoel, heel veel mensen sluiten zich aan. Omdat ze het gevoel hebben, zoals het soms in het Engels gezegd wordt, deel te zijn van een carnival against capitalism. Op voor resistance, intifada, widerstand! Op voor resistance, intifada, widerstand! Revolution! For solution! Revolution! Fuck Venus Comi! So! Vandaag wordt waarschijnlijk wat radicaler, want we gaan naar de rode zone toe. Omdat we niet pikken dat die is ingesteld en we gaan proberen daar binnen te komen. Confrontatie dus? Dat kan een confrontatie gaan worden met de politie. Ja, dat klopt. Ja,
aansluiten. Niet te ver. Fred, Andreas. Aansluiten. Dan gaan we zo dat hek omver zien te werpen. En dan komt er waarschijnlijk wat traangas, dus ik zou ook een beetje opletten. Dag 2 van de protestacties begint zoals voorspeld een stuk grimmiger. Al gaat het er bij onze landgenoten wat minder heftig aan toe dan in andere delen van de stad. Bij een protestactie van Italiaanse demonstranten valt zelfs een dode. Nu staan hier met flessen een muur kapot te schrapen, terwijl aan de andere kant de stad in brand staat. Wat doen jullie hier? Nou, op dit moment zijn we hier alleen maar onze stem aan het laten horen. Het is een demonstratie van ATTAC. Zo kom je nooit die rode zone in. Nee, maar op dit moment is het niet meer het objectief om hier die rode zone in te komen. A, zijn we met te weinig mensen. En B, dit is een vreedzame demonstratie van ATTAC. Die willen niet per se die rode zone in. Het lijkt een beetje op een generatie die nooit iets heeft meegemaakt en dat nu goed wil maken. Wij herkennen ons zo weinig in de oude groep activisten. Die soms negatief doen. Aan de ene kant over de nieuwe mogelijkheden van de beweging. Dan wel over de nieuwe lichting demonstranten. Want deze nieuwe lichting heeft eigenlijk alleen maar overwinningen meegemaakt. Ze zien Seattle, een overwinning. Ze zien Praag, ze zien Nice, ze zien Davos. Ze zien Quebec, ze zien nu Genua. En ze hebben het gevoel van ja, het is mogelijk om te vechten. Move up to the front! Link your arms, stick together! Zo, zo, zo! Solidariteit! Even later probeert een groep activisten met daarin onze landgenoten opnieuw de rode zone binnen te dringen. En deze keer hebben ze ietsje meer succes. In rijen! In rows! Go up front! In rows! Comrades! Rows! Maar na de euforie komt de angst, want de Italiaanse politie blijkt de actievoerders te hebben ingesloten. Ze kunnen geen kant op. Na een kwartiertje onderhandelen biedt de politie toch een uitweg, tot ongenoegen van de wat meer radicale landgenoten. Omdat ze hun macht willen laten gelden. Ja, dat vind ik nou, gaan we net een stapje te ver en om dan ook nog op de stoep te blijven. Ja, wat wil je dan? Wil je door zijn heen lopen? Ja, ik wou ja. Het liefste wel, ja. Nou ja. Het liefste wel, maar dat kan even niet lopen. En zo loopt het ook hier voor de Nederlandse actievoerders met een sisser af. Een succes vinden ze. Ze hebben in ieder geval hun stem laten horen. Comrades, keep coming! Ik wil niet lid zijn van een generatie die het wel allemaal zag, maar een beetje erbij stond en stond te kijken. Van, dat is jouw reden om hier te zijn? Nou, dat is wel een van de redenen. Kijk, ik zie het langzaam naar de kloten gaan. En ik wil iets ondernemen. Ik heb wel een wereldverbeteraar in mij. Revolution! Het blijft gezellig. Nou, we stonden op het punt om weg te gaan met alle groepen gewoon rustig naar een verzamelpunt. En dat was het moment dat zij besloten om traangas op te gaan schieten. Libera! Genova! Libera! Genova! Libera! Genova! Libera! Genova! Moordenaar. Verschrikkelijk. Weet je, dit is toch gewoon voor iedereen duidelijk als je vanuit een fucking busje schiet. Ja, het is shoot the killers. Ben je er overheen gereden? Vanochtend 10:00. De Nederlandse actievoerders reageren ontredderd op het dodelijk incident van gisteren. Vandaag staat een massademonstratie op het programma. Met ruim 60.000 woedende demonstranten. Assassine! Assassine! Een paar uur later zijn de Nederlanders weer wat meer opgetogen. Ze denken dat ze de G8-top met hun geluid hebben weten te stoppen. Triomf gevierd. Dit is het gevoel wat we afgelopen dagen al hadden. Dat we geschiedenis maken. We
Wat kan ik toevoegen? Een andere wereld is mogelijk. En wij zijn aan het winnen. Dat is de boodschap. Maar al snel blijkt dat het om een vals gerucht gaat. Toch keren onze landgenoten met een goed gevoel naar huis. De overwinning is nabij. En herken ik heel veel van de jaren 60 hierin terug. Het is niet om sentimenteel te doen, want ik ben zelf van 67. Maar ik ken wel mensen die politiek actief werden in die tijd. Zij zeggen van, het is nog niet zozeer het 1968 van deze tijd. Het is het 1967. We zitten nog voor de nog grotere opkomst van politiek activisme. En dat belooft denk ik een hoop voor wat ons nog te wachten staat.